Vogels en vissen in Valkenburgse vijvers lopen gevaar. Waardoor? Dat is niet helemaal duidelijk. Toch wijst alles op botulisme, een bacteriële ziekte die zich bij hoge temperaturen snel verspreidt in stilstaand water. Wat de oorzaak ook is, het heeft al veel watervogels het leven gekost. We zijn al boven de 80 en dat is voor een relatief klein gebied. Zijn dat heel veel watervogels. Het zijn eenden, meerkoeten en ganzen. Na alle watervogels zijn nu ook de eerste vissen komen bovendrijven. Opnieuw een signaal dat er iets flink mis is met het water. We hebben afgelopen maandag zijn we begonnen met preventieve maatregelen. Toen hebben we eigenlijk waarschuwingsborden aangebracht in het gebied. Afgelopen vrijdag hebben wij het hele gebied afgezet. Vandaar ook dat wij communiceren van blijf weg bij dit water en zorg dat je dode dieren niet aanraakt. Laat het even liggen, maar meld het wel als je het ziet. En laat je hond niet in het water, laat de hond er niet van drinken. Nou, de beste manier om dat te voorkomen is om hier even weg te blijven. Voor deze onverwachte situatie lag bij de gemeente geen draaiboek met instructies klaar. Toch moet dat er snel komen. Dit hoort ook bij het nieuwe toekomstbeeld met betrekking tot de gevolgen van de klimaatverandering. Het zijn niet alleen natuurbranden en overstromingen, maar het zijn natuurlijk ook, je ziet dat er ook infectieziektes toenemen, het aantal infectieziektes en besmettingen ten gevolge van langdurige hoge temperaturen, droogte, met als gevolg dat je ook als gemeente daar mens en materieel voor moet gaan inzetten. De komende dagen volgt uitsluitsel over de oorzaak van de vogelsterfte.